Goedenavond, live kijkers. Welkom bij weer een nieuwe Tonny's Vanille-tip vanuit de huiskamer in Zitter. Vandaag een speciale gast uit Midden-Limburg. Midden-Limburg. En wat heeft hij bij zich? Kijk, hey, voor de oude onder of de jazzliefhebbers, Duke Ellington. De vrijbuiters, wow. We gaan weer met Barrelhouse Jazz. Ja, dat geweldig, leuk. Mark Heune. Uit het Ruhrgebiedje naar jazz hier vanavond. Jo Didderen. En als laatste Mo Jones. Wauw, cool. Dus, inderdaad. Ik vermoed dat het een jazzy avond gaat worden. En dat is het met een grote eer om me voor te stellen aan mijn gast van vanavond. Hans Jansen uit Lin. Hey. Met dubbel S. Met dubbel S. Met dubbel Zeker, S. zeker. Hans, welkom. Goedenavond. Dat is Tine camera. Dat is de totaalshot en dat is de van mij. Dus dat weet ze dan. Jij bent ze zenuwachtig? Als ze nerven, zenuwachtig? Och, een zenuwachtig man. Hè. Hans, wat leuk dat ze er best. Dankjewel. Stel dich eens voor aan de kijkers. Waar best u en wat heb je met platen? Ik ben Hans Jansen, 42 jaar. Ik kom uit Lin, Midden-Limburg. Wat heb ik met muziek? Ik maak mijn hele leven lang muziek. Ooit begonnen op blokfluit natuurlijk. Daarna, ja, dat moest hij. Bij de harmonie, ja. En daarna van alles nog gedaan. Nu slagwerker bij de harmonie. Schuiftrombone bij de zaterharmonie. En ik geef ukulele les in mijn vrije tijd. Ukulele les? Ja. Huh? Wie? Ja, leuk. Maar wie komt ze spontaan? Wie komt ze nu bij ukulele les? Ja. Dat is dat ook een dat instrument bespeelt ze dus ook. Ja. De eerste lockdown 2 jaar geleden vervelde ik me. En ik heb altijd al gitaar willen spelen, maar ja. Dikke vingers en 6 snaren, dat is me te veel. Eerst een basgitaar gekocht, het ging redelijk. En toen later een ukulele. En het zo'n leuk vrolijk instrumentje. En de wereld kent wel het vrolijkheid gebroken dingen. Dus, maar ukulele, want je hebt vandaag die zesplaten, die zes keuzeplaatjes metgebracht. Ja, het Ruhrgebiedje allemaal naar jazz. Ja. Is de ukulele, kent ze ook jazz op? Ja, zeker. Ik heb wel ook jazz gespeeld, ja. Maar er zijn echt lui die willen ukulele leren. Ja, oké. Hier in Noord en niet in Hawaii of... Ja, je leeft geen Hawaii, maar ja. Dat druist me een druim een keer, maar hey, moet zo eens beginnen dan maar lenen. En wat is een typisch ukulele liedje? Ja, dat Over the Rainbow van die keer. Ik weet niet wie er precies weer uit. Och, dat wordt toch ook uit Hawaii of zo? Ja, klopt, ja. Dat is een typisch ukulele liedje. En dat leert studenten ook allemaal. Oh, wat leuk. Maar met ukulele kent ze met die dikke vingers wel. Ja, dat heeft ze verschillende maten en als ze de grootste pakt, dan lukt dat wel. Goed. Dus ik kan het gewoon nog leren. Ja, oh, fijn, leuk. Ja, want ik ben een keer bij Dicht Hoes geweest, heb ik House of Vassilovs pleitjes voor mij gespaard, daar word ik heel blij met. Maar er stond ook een contrabas, dus ze speelt zo nog. Spelen ook nog, ja. Mijn god. Ja. En de rest van het gezin, is dat ook muzikaal dan? Ja, mijn zoon zit op trommelles en mijn dochter speelt dwarsfluit en mijn vrouw speelt toets tweede viool. Och! Toen is de tweede viool. Ja, eigenlijk ik, maar goed. Maar jong, wat leuk. En wie is dat dan zo gekomen? Door de ouders? Of dat ja, mijn pap zit bij de harmonie en heb ik op blokfluitles gestampt. En zo is het begonnen? Ja, 4 klarinet, een saxofoon en nu slagwerk bij de harmonie. Ja. Oh, dat is een logische stap. Ja. Chic. Ja, we moeten af en toe ziepetjes wandelen. Ja. In mijn rijdoor is al net zo leuk. Hey Hans, die eerste keuzepleitje is Duke Ellington. Waarom hebben ze daar maar uitgekomen? Ja, ik wil eigenlijk... ik ging dat wat te maken met de Limburgse jazz, of jazz door muzikanten Limburg gemaakt. Maar toen heb ik alles afgezocht. En dan kwam ik net uit 6 platen, want ik mocht 6 platen met hem. Hè. Want jongens, ik wil alle jazzmuzikanten Limburg oproepen. Gang alsjeblieft vinyl maak ik hier. Ja. Zeker met zo'n Sean Hoeser erbij. Hè. Ja. Komen we daar nog wel op terug? Ja. Toen denk ik, dan gaan ze maar Limbo Jazz. Het nummertje, leuk nummertje met te beginnen natuurlijk. In de grootheid in de jazz, Duke Ellington. Iedereen wat een beetje van muziek heeft er vast wel van gehoord. Ja. Glenn Miller, Count Basie, Duke Ellington, dat waren toch wel na de oorlog
3 grote big band leiders. En daar heb ik het eerste nummer gedaan, omdat voor de titel uitgekozen Limbo Jazz. Dus het heeft voor de rest niks met Limburg te maken, maar Ja, nee. alleen de titel. Ja, ik moest die 6 platen voor. Ja, zoals plaat. Ja, dat is een swingend nummertje, dus... Nou, chic. Ja, ik denk dat de oude kijkers dit wel heel appreciëren. Althans, ik heb immer het idee dat... Ja, ik heb het natuurlijk ook kindergram foto hebben, maar dat toch jazz, althans deze toch gaat meer... De generatie nou of Feuros. Dat denk ik wel, ja. Dus, nou goed, wellicht kijken dadelijk ook jongeren en werden getriggerd door Duke Ellington. We gaan luisteren naar het eerste keuzeplaatje van Hans-Jan Soetlin, de Limbo Jazz van Duke Ellington. Achter elkaar natuurlijk, Ellington. Waar heeft het ook geschreven? Ja. Dat swingt toch wel, of niet? Die hebben dat, die kennen me de zwijgel dus genoeg. De tent gek kregen. Klopt, moeten we eigenlijk net een dialecttekst opmaken dan. Ja, dat is echt voor dit hoeft geen veranderd te werden, hè? Neem ik even van Mo Jones. Dat is een big band. Heeft Duke Ellington ook Hammond gespeeld? Oh, dat wil ik niet zeggen. Zal best. Dus ja. Lekker. Ideaal plekje voor zondagmorgen, denk ik. Lekker kerst koffie. Dikke sigaar. Ja, dan komt ze dan met Duke Ellington, die eerste keuzeplaatje. En die tweede keuzeplaatje is dan ineens de Vrijbuiters. Wat in een overstap is dit? Dan goed, vrijdag voor Limbo Jazz. En dan vind ik het einde, hoe weet je gek van alleen ook alweer. Dat met die Limburgstalig programma van Echt weer ook weer. Kom op, Henk Hover en Ruud Klein, die kan altijd door het einde. Het einde is het schoonste van het ganse plekje, zoals ze dadelijk horen. Henk Hover kan overal. Ja, dat moet een drama. Het is een drama, echt. Ja. Henk Hover is een drama. En Ruud Klein en een jaring. Ja, die kan overal weer. Dus het gaat specifiek om het einde. Om het einde. Ja, dat is toch wel een beetje jazz. En ik denk dat er veel Jan Telen voor gezorgd heeft. Met zijn geweldige arrangementen natuurlijk, overal. Niet alleen de vaste muziek, maar ook bij de vrijbuiters bijvoorbeeld. God geef hem de hemel. Ja, Jan Telen is helaas niet meer ongewas. Nee, klopt, vorig jaar. Dus dan gaan we luisteren. Ja, vooral het einde dus. Vooral het einde. Dus in het begin mogen we doorheen. Maar het is wel... Hey, dat is wel een tof plaat. Ja, bedoel, Ben vertellen, deze plaat, het zijn allemaal één voor één de hemeltango, Wengske en Wengske, het is allemaal... Chinees leedje, zit dat ook erop? Wat? Chinees leedje? Nee, dat is die hangerplaat. Dat is ook wel. Maar goed, het Chinees leedje op die hangerplaat, voor jonge haai en dit en dat. Maar we gaan nu luisteren naar de tweede keuzeplaat van Hans-Jan Soetlin. Het nummer Geluk van Ben Verdelle. Althans van de Vrijbuiters. Gezongen door Ben Verdelle. Bloem in het gras geeft in kleuren niet bloed. Wie zit zulke dichtkas in het morgen? Ik kippenvel. Ja, ik kippenvel. Zo schoon, hè? Wie zingen de vogel ook met glad. Met schoenkelen toe, zij schoenkelen. Overal lied geluk. Want het is weer een nieuwe morgen. Wat de dag nog brengen mag. Hou van bloemen, ik hou van. Zet alvast de volgende keuzeplaat op. Nu mag je nog... Nu mag ze nog te koud weer. Nu mag je nog koud. Laatste minuut moet ze even de mondje Bloem in het gras, ja
maar de lachste is blij. De weeks in de zon, ieder denske is niet. Wie s'avonds het schemert en sterren doordringen, wie's leeflijke druimen de morgen ons brengen. Overal liet geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat de dag nog brengen mag, al van bloemen ik Hoog van vandaag. Mooi dat Urgelke, hè? Fantastisch, hè? Best bij dit bloem in het Ja, dat er net gras, bij. als de maan gaat verdwijnen, het dauw gaat verdampen, het zonke gaat schijnen, tien hertje brik open, de stijs weer te stralen. Ik wil dich niet plukken, ik kom dich niet holen. Overal ligt geluk verborgen, dat is weer een nieuwe morgen. Hey, Hannelore Winter heeft het geschreven. De tekst waarschijnlijk, Ja, Ja, de tekst echt wel. ja. Je moest langs in de mondje gooien. Henk Over. Schwiegen ze deze plaat nog een keer draaien. Wat de dag nog brengen mag, al van bloemen ik hou van vandaag. Die gaat er. Nee, dat is dadelijk. Hey, ja, dit ook al, maar dadelijk. Die begint. Urgelke dadelijk, is geweldig. Venlo, stadje, lang voor Ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Geweldig. Inderdaad. Heb je het nooit gehoord? Jawel, maar nooit zo Ja. intens beleefd als nu. Ja. Dus, volgende keer gaan we spelen uitluisteren. Ja, hoe doen ze? Maar ja, als ze baan verdelen is dat meestal in een kroeg. En Ja, dan, ja, dan ja. let ze er net Ja, zo ja, op. ja, En ja. dan deed ze toch... tenminste, ik draai hem voornamelijk alleen rond in de vaste Ja, loopstil. ja, natuurlijk. Dus, Ja. maar dan inderdaad het Chinees leedje, maar die anderen zijn ook geweldig. Die volgende keuze, Hans. We zijn inmiddels aan nummer 3. Nummer 3. Wat kan ze ons erover vertellen? De Barrelhouse Jazz Band Ja. is al heel oud. Die plaat is ook al heel oud. Die hebben, zeg maar, Limburgse liedjes. Ik neem dat even op. Limburg Volkslied, Louis de Klokken, Wie Jonas Limburgers, Sefke Mols, Het Huisje. Hebben ze, zeg maar, Dixieland, Elle, Chris Barber. Ken je misschien wel? Ja. De Ice Cream Man, weet je wel. Ja. Hebben ze daar versies van gemaakt. En Wollige Gerlateur, Wie Jonas Limburg is. Ja. En Omdat het ook een shownummer is van Harry Pardon. Maar ook omdat er daar nog een versie komt van Mark Heunen. Maar eerst dus die van de Barrelhouse Jazz Band. de Barrelhouse Jazz Band, die derde keuzeplaat. Ja. Die heb ik vroeger deks gezien, man. Ik vond het geweldig. Ik vond ze echt heerlijk chic. Dan komen ze de Barrelhouse Jazz Band met Wie Jonas Limburg is. Begint nog rustig, maar dadelijk... Ja, heerlijk. Ik weet niet, ik heb die vroeger, eigenlijk vond je het geweldig vroeger. Oh, dat heb ze handtekeningen. Ja. Ja, die plaat heb ik ook zo gekocht. Ik heb er net s'avonds aan, man.
Lekker hè? Ik ben nu maar stil opgestaan. Ja. Ja, pilsje erbij, hoor. Ja. Dat wordt toch lekker, hè? Dat stukje Nederland, wat de schoonste is. Ja, is Limburg ongeveer. Kijk hier mannen, en de boekhouder, en de ambtenaar, de journalist, tandtechnicus, elektrotechnicus en nog een boekhouder. Geweldig, goed zitter, Nico Koeters. Ja, dat gaan we gaan slimmer, geloof ik. Het gaan slimmer komen zijn. Ja, Zittert, Gelijn, Heerlen, Vermeun, Ja. Maastricht en Martin Koekenkoor uit Ezen. Geweldig. Zijn die platen zo die nog... Ik weet niet, volgens mij moeten die platen toch nog te koop zijn of wat? Ja, deze heb ik volgens mij van Discogs. Maar zijn er... Of nou, van de tweedehands winkel. Ja, voor de lui die ik probeer immer de platen, de keuzeplaten van de gas, de kijk ik of die op Spotify staan. En dan heb ik een Tony's Vanillitip Spotify lease. En dan zet ik elke keer de platen in. Dus als dit is... Zet ook op Spotify? Ja? Ja. Oh, dan komen ze ook in de lease. En dan kent je ze nog eens rustig terugloesteren zonder dat verder tussendoor kallen. Wat doe speelt je met de schuif met dan? Ja. Toes of... Ik heb pas 2 jaar, dus ook wel in de coronatijd van de shoot. Oh, oké. Ik had wel lege tijd hè. Ik dan... Oh. Maar borst toen hadden zaten helemaal niet in de op, dus... Misschien kan ook wel mijn shoot omgaan. Oh, ik heb nu het zaten helemaal niet opgericht. Ja. Had je dat nog niet dan? Of We hebben er ooit in gehad, maar dat is een beetje als jullie gang en hebben we maar weer nu opgericht. Oké. Ja, dat mag. Dat mag dan. Ja, dat moet meer getrouwd weer aan vastlopen. Ja. En weer platen gedraaid weer ook. Ja, ook. Ja. Ja, dat is het net al even benoemd. De jazzmuzikanten in Limburg moeten meer vinyl uitbrengen. Ja, hier is typisch zo'n de Overal Schiedernet, of een Overal Schiedern, die brengt gewoon platen uit. Die heeft er zelfs 2 uitgebracht, waarvan dit er 1 is. Ja, daar heb ik ook bij mee. Ja, absoluut. Kent ze ook even laten zien, ja. Dan is het misschien voor de lui... Dan is het duidelijk, dan is het voor Mark ook leuk dat we even reclame voor hem kunnen maken. Kijk, alleen al voor de hoesdoos te kopen. Ja, dat heb ik nog niet, dat is voor de muziek. Ik maak dadelijk ook foto's van de hoes en werk geweldig. In beeld. Artwork. Ja. Maar wat is Mark Heunen voor een... Waarom heb ze hem uitgekozen? Wat is het voor een... Ja, een geweldige trompetist. Trompetist, bandleider, hè. Ik bedoel, volgens mij is er ook bandleider bij de Mo Jones Big Band, waar we daar nog op terugkomen. Oké. Dat is zo'n klein wereldje, dat jazzwereld in Limburg. Ja. Dus ja, en gewoon het idee om... kijk, je kent natuurlijk wel Limburgse platen, gewoon een beetje jazz en zo. Ik denk zo gauw dan nooit aan de grond was bij, een beetje swing. Maar hij maakt er echt jazz van. Dus ja, eigen arrangementen. Alles zelf, ja. Geweldige gitarist erbij. Beste gitarist? Een Luxemburger. Ja, vertel. David Labourier. David? Labourier. Oké. Labourier. Dus we gaan luisteren naar het 4e keuzepleitje van Hans Jans Oetlin. En dat is... Alweer wie Jonas Limburg is, maar dan op de meneer Van Mark Heunen. Wie Mark Heunen wie Sean. Want, ik moet even erbij zeggen, hij heeft ook Markum van Heerlen. Ja. En hij heeft heel veel thema's. Het liedje er lang. Kiegenstok steht er lange Jan. En deze LP, die blauw, heeft er eigenlijk... er staan 3 keer. 3 arrangementen. En hier en daar. En het 5 keer een versie over de lange Jan geschreven. Ja, dit is echt knippen, geweldig. Ja, is echt dus mooi. Dus bijvoorbeeld op de manier van Edith Piaf, een beetje zoals Musette. En Dizzy Gillespie, Sonny Rollins, Chad Baker en Charlie Hayden, zeg maar. Dus mocht er
muziek willen hoesten. Ja. En dan gelijk, dan zou ik dit plaat kopen. DSP, ja. En dan gaat je 5 keer dat nummertje. Ja, 5 keer er langer. En dan ja. loot je daarna nog even een wiel knippen. Maar we gewoon, ze zijn te koop gewoon bij Mark. Ja, ze op Facebook en ze hebben ze plaat. Die ook kent ze gewoon. Ik heb ze gewoon rechtstreeks gekocht. Ja. Geen probleem. Maar, doe heb ze uitgekozen wie Jonas Limburg is om het contrast met de Ja. Bergelaus te Ja, laten ja, ja, horen. ja, precies. Oké. Ja. Oké. Nu komt het arrangement van Mark Mark Huijnen wie Jonas Limburg is. Ik herken nog niet. Dat is intro nog. Is het nog steeds de intro? Oh ja. Nu herkent ze toch wel. Hè? Ja. En dan kun je maken. Oh ja, prachtig. Gewoon in het zonnetje. Glaasje bier erbij weer. Wat heb ze toch met dat zonnetje? Dan Ja, maar- drinkt ze wel bij je of wat? Nou, Lekker man. ja, mensen, dit is nu jazzmuziek. Ja, je hebt natuurlijk heel veel soorten jazzmuziek en dit is gewoon rustig, een beetje, ja. Maar ook geweldige muzikanten. Hey, en master bij Frans Brossoir is er helaas ook niet meer, ook overleden. Ja. Dat ken ik niet, de goeie man. Bij de Twin Studios in, volgens mij in Trebeek, ook geweldig. Daar is een keer mooi zich, wordt het Lenny Kravitz, ja. Die Lenny Kravitz op Pinkpop stond, moest je daar met de bus laaien, is er naar Trebeek, is, moest je hem daar met de laaien, omdat Frans Brossoir nou alleen maar analoge Oh ja, apparatuur. apparatuur. Ja. Dus niks digitaal. Ja. En Lenny Kravitz, volgens mij de ganse nacht hebben die dat opgenomen. Serieus? Ik weet niet welke nummers daar gemaakt Ja. zijn of gemixt zijn, maar dat heeft er de ganse nacht in de studio gezeten. Geweldig vooral. Ja, is echt cool. Ik heb hem niet meer gehaald uit hem in mijn zangers, maar ik heb hem maar Ja, toen ja. daarheen. Ik werkte toen voor bureau Pinkpop. Oké, ja. Ja, tegenwoordig kent ze op zolderkamer een plaatnummer Ja, zoals... maar ja. ja. Wat, ja goed, dit is inderdaad wat ze zegt, dan moest ik niet doorheen komen. Nee. Maar het gaan we toch doen. Want wat is die, Wat weer, hè? wat is die volgende keus? Dat is ook een Limburgs bandje, zeg maar. Jo, dat er, L'Equipe de Rêve. Ook, ja, ook weer met Mark Huijnen, Oh. op trompet. Ja. Ja, dat is ook mooi. Waar komt hij er vandaan? Ja, ook bij ons in de buurt, Ettervoort woont hij. Oké. Ja, En wat speelt Jo dan? dat is contrabassist. Oké. Ja. En welk nummer heb je uitgekozen? En waarom? Naar T-Shark. Wacht, ik zet hem het zaak. Dat is gewoon een swingend nummertje. Echt, dat is echt dansbare muziek. Nuclear Collective, zet ik dat misschien Ja. uit? Ja, dat is een beetje door het Beetje wel van richting weg. big Ja, band, ja, een beetje, ja, met 3 blazers erbij, ja. Saxofoon, trompet en Ja, want hij heeft trombone. toch inderdaad ook een raffel. Ja. Is dat binnen een big band? Ja, met percussie erbij en ja. Ja, dat swingt wel, ja. Die heb ik ook... Dit is die ene laatste keuzepleitje. Ja. Ik ben maar eigenlijk benieuwd. Nou, dat ken ik dus niet. Gewoon hem nu opzetten. Mark Huijnen met de Jonas Limburgers. Ja,
kan me voorstellen dat het voor sommige lui net te heftig is. Ja. Dat is toch, ja... Moest toch een beetje... In de muziek zitten. Ja, En ja, ik geloof me verrast je door Jo Didderen met het nummer. Nachtig. Noordtoffelen. Oh, kijk, ja. En Ja, ik heb wel meer. Ja. Ja. Waar gewoon nu. Oh, dat komt zelfs van. Maar is het zo dat zo'n toestand alleen maar jazz draait, zeg je? Nee. Ik heb van alles. Ik ga ook een uitzending volgen door met Bummische muziek, muziek. Hele andere tak van sport. Hé, maar dat is goed. En door dat met de Oktoberfeest. Ja, dat is prima, ja. Ja, leuk. Oh, is dat geregeld? Hans schreef dat op. En ik heb alle singeltjes van de Janse Baggerband. Kent ze die Janse Baggerband? Wat is van jou? Heb ik wel eens gespaard. En Limburgse artiesten heb ik ook veel van. Zoals nu een leuke track zeggen, is ook een leuke band. Kent ze die? Ja, daar heb ik dat P ook van. Ja, leuke muziek. Ja, moet nog. Ik vind dat Nederlandstalig. Als er een trend aan. Nee, ik snap het. Ja, ze willen de festivals op. Ik snap wel. Ze willen Requeren en Lunair. En ik snap dat allemaal wel. Maar als ik dan trend en Bart, en voornamelijk Bart, en dan Nederlandstalig, dan... Even wennen. Ja, dat klopt eigenlijk ook, ja. Maar muzikaal wel echt leuk in elkaar. Ja. Wacht even, we zijn van weer aan het kijken. Oh ja, ik heb het. Nummer 1. En de Jo Didderen treedt en nog op? Ja, zeker. Ja. Want die plaat is in... die is van een jaar of 3 geleden, denk ik. 4 jaar geleden. 2 jaar... Hij heeft nog een nieuwe plaat nog, maar die heeft dan helemaal peeltje gebracht. Zover ik weet. Alleen op CD. Ja, door corona natuurlijk ook men opgetrooien natuurlijk. En dan heeft zo... Ja. Ja, dat zou zo'n New Cool Collective kunnen zijn, hè? Ja, en voor de pose dan. Een New Cool Collective. De energie daardoor vanaf. Ja, maar dat zal... Dat is live ook. Dat hebben die ook. Dat hebben ze allemaal. Alleen misschien... Ja, dat is altijd die jazzmuziek natuurlijk heel veel geïmproviseerd. En dat moest eigenlijk live zijn. Ja. Dat geldt natuurlijk voor de Watale Kump. Dat moest helemaal live zijn. Ja, ik zet hem weer terug. Helaas, kiekers, we zijn al aangekomen aan de laatste keuze van Hans. Zeg het maar, verklap het maar. Mo Jones Big Band. Mo Jones, ja. Ik heb ze een keer gezien toen ze ongeveer vloog thuis zijn geweest. Dus een keer zijn nu hier in Sittard op de Meert bij Pianesto. Ja, dan weet ze niet wat, dan zitten 15 blazers en een ritmesectie en Mo Jones, ja. Dan is het ten echt te klein. Ik heb zo'n energie van. En de mensen wat er zitten. Zit al die lui die wat op al die platen mixen. Mark Heunis, Ben Leider daar en Jo Didderen. Die zitten allemaal niet bij Mo Jones in de band. Dat is echt. En de zussen ook, dat ze het echt voor plezier doen, want voor die centen kunnen ze het niet doen, want er is niks voor in te avond, denk ik. Want dat straalt eigen plezier vanaf. Ik hoop dat het weer doen dit jaar. Tussen kerst en al nu. Volgens mij... dan moet je eindelijk gaan, dan weet je niet wat je met maakt. Ik ken een DJ, die heeft dan een optie om te draaien in de pose en de afterparty. Oh, dan kom ik de plaat wel draaien. Ja, dat is echt te gek. Ja, nou... dat is zoals ze bij dit nummer ook horen, dat je stroomt de energie op de plaat af. En is het dan live, dus dan is het helemaal het einde. Ja, Mo Jones, ja. Hoe het zit er, Jan Verburg en... wat moest ik nog over zeggen? Muzikaal. Hij geeft zangles, hij geeft muziekles. Hij is, hij kent volgens mij alles. Percussie, bas, samen met Skinny toetsen. Ja, toetsen op de Hammond. Dat is ook, zoals wij keuren op Hammond, ja. Met zijn broer Skinny daar veel singer-songwriters met die meisjes. Wie heet ze nu? Het Venlo. Samen ook duo optredens deed. Google maar eens, dit en daar.
Ja, dat is wel erg dat ik niet op de naam kan komen. Ik vind het heel erg. Maar goed, Hans, wat leuk dat ze er was. We hebben alleen net doorgedronken. We moeten... Oh god. We gaan helaas al naar die laatste keuzeplaat. En dat is in dit geval de Mo Jones Big Band. Met het nummer Never Part of Me. Never a Part of Me. Ja, dat is de Hammond daar, dat is hem. Heerlijk, hè? Ja, dat is... Ja, maar dat heb ik met de Big Band ook. Ja, ik ken dan... Ik zit die dan wel eens in een theater of zo. Maar die moeten gewoon op een festival of in een kroeg of... Ja, dat moest wel kunnen bewegen. Ook en moest niet in de stoom. Nee. Ik kan er nog zingen, hè. Ik kan er nog zingen. Of scatten, of wie heet dat? Ja. Scatten, wie heet dat? Moet dadelijk nog even foto's maken van de hoezen. Ja. Kunnen die nog... Ja, Hans Jans Oudlin. Wat leuk. 6 platen. Maar ja, de deal voor de Oktoberfest, ja? Ja, dat zei het. Ja, prima, ja. Ja, ik ben alleen op zoek naar een goede versie van de Bumse Stroom op de plaat. Heb ik. Ja, van die... dat meisje met die accordeon. Nee, ik heb nu een andere. Ja? Ja, ik heb een trio. Heb je album afgezocht? ik heb de Bumse Stroom. Maar goed, dat is een ander programma. Even genieten nog van de Mo Jones Big Band. Hans Jansen, Oudlin, dankjewel voor dat ze hier was. Proost. Gaan we nog heel even zwiegen. En dan kent Hans ondertussen een andere Hans nog het foto's maken. En dan gaat er dan... En ik heb er dan langzaam stoppen met de uitzending.